Goedemorgen allemaal. Wij gaan vandaag onze workshop geven over Dutch Cuisine. Ik ben Niek en ik werk bij restaurant Wiese in Eindhoven. Ik ben Kauffman en ik werk bij het Postlo in Dutch Cuisine. Volgt de 5 basisprincipes: cultuur, gezond, natuur, kwaliteit en waarde. Ik ben netjes de beest uit de paardenhoen aan het halen. Oké, mooi techniek. Ons gaan wij dus op het huisje, ik ook gaan bakken. Dan maken we daar een mooie crème mee, een mooie saus. Doe je op? Rekenen niet. Ah, mooi. Slecht nog wat erop zetten. Ja, maar die worden zacht. Articulatie, moet ik zeggen, duidelijk verstaanbaar. Misschien als uitlegde en zo en goed bleef controleren en zo als er Yusuf bijvoorbeeld op tafel stond dat jullie dat even aangaf. Hey. Applausje. Goed gedaan. Klein boekje als